Het is echt een satisfying gevoel. Ik voel me in de Tomb van Tomb Raider in Cambodja, maar we zitten hier in Laos in het Buddha Park. Ik nodig jullie allemaal uit in Vientiane. Waterfall is laughing at us. Guardian of this big tree. Sawadee. Victory Monuments, Arc de Triomphe. Waarom aan de toekomst denken, hoofdpijn hebben, als het mooiste moment hier is, hier en nu? What are you drinking, baby? A smoothie with? Avocado, Spinach, mango, and kiwi, and avocado. I smelled some more avocado. Look, it's like the fruit market here. This is my tuna sandwich with avocado and the fine poke bowl with acai and chia seeds.